Nou, het is al lang geleden dat ik in de Haniaspolder was. Dus in het nieuwe Dordtse Biesbos. Maar we zijn er weer. En hier achter me zit een rietzanger luid te zingen. Nu stopt hij. Hier. Tik, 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 tik. Dat krassende, drukke lied. En in heel deze rietkraag zitten er een stuk of 2, 3, 4. En ze reageren allemaal op elkaar. Dit is mijn eerste rietzanger van dit jaar. Hoort hem. Hij is net binnen en zit al fanatiek te zingen. De eerste zangvogels van het moeras zijn vrijwel allemaal mannetjes. En zodra ze hier binnenvallen, gaan ze gelijk zingen. Zetten ze gelijk hun territorium uit. En door te zingen, laten ze merken, dit is mijn terrein, kom er niet in. Nou, hij is fanatiek bezig hoor. En we hebben ook de roerromp al gehoord. Ver weg, maar het was onmiskenbaar, de roerromp. Ja, het regent inmiddels pijpenstelen. We zijn maar even in de hut gaan staan. En vanuit die hut kun je toch ook wel veel zien. Zeker wanneer het licht zo mooi is. Ja, dan is het aan alle kanten prachtig licht. En dan zijn de kleuren extra diep. Ik heb echt genoten van de stormeeuwen. Die vliegen hier continu in het rond. Ze zwermen in het rond en dan laten ze hun gemiauw. Dat luid en langgerekte gemiauw al door horen. Nou, daar herken je stormeeuwen aan. Dat is net een heel ander geluid dan dat van kokmeeuwen of van zilvermeeuwen. En daar hoor ik de roerromp. Die zit continu te roepen vanuit dat rietveld daar. Verder zwemmen hier de nodige eenden rond de hut. Terwijl de druppels water om hen heen op het watervlak stuiteren. Nou, de slopeenden zijn lekker aan het fourageren, evenals de wilde eenden, twee mannetjes. Prachtig nu trouwens met die krulstaarten. Die mannetjes wilde eenden zijn echt op hun mooist. Ik zag al tafeleenden. Nou, je hoort hem wel. De meerkoet. Oh, daar hoor ik een zettenzanger. En daar een fazant. Ja, het is even wat minder gaan regenen. Dus ik denk dat de zangvogels ook wel weer even een opleving krijgen. Een doodaars kwam voorbij zwemmen. Krakeenden, natuurlijk, die zijn er ook. En er vloog ook nog een zwartkopmeeuw op. Gaan we ganzen steken de plas over. En ik hoor daar ook de veldleeuwerik kwetteren. Ja, de ergste regen is voorbij. En de natuur komt weer tot leven. Ja, en dan hebben we hier natuurlijk ook de onvermijdelijke blauwborst. Als we wanneer die rietzangers zitten te zingen, dan doet die blauwborst natuurlijk ook lekker mee. Maar een beetje ingehouden en nog laag. Vanuit het willigje. Hij zit zich ook te poetsen. Maar toch onmiskenbaar. De blauwborst. Ik heb er al verschillende gehoord trouwens. Aan de overkant in het rietveld, aan de andere kant van het dijkje in dat rietveld. Nou, en nu hier in het rietveld hierachter ook. Hier. Nou, het is toch wel lekker aan het zeiken van de regen gegaan. Het was even iets minder. En nu regenen we weer helemaal nat. Maar we hadden hier wel het hoogtepunt van onze vogeltocht. Een hele korte ontmoeting met de sperwer. Een mannetje. Het is een kleine. Maar je ziet op de borst een beetje dat oranje doorschemeren. En daar herken je het mannetje aan. Het vrouwtje is een stuk groter. Die heb ik niet gezien. Hij loert natuurlijk op al die zangvogels die hier rondhangen. En misschien loert hij ook wel op deze boerenzwaluwen. Dit zijn mijn eerste boerenzwaluwen van dit jaar. Het voorjaar is echt begonnen. Zoals de boerenzwaluwen er zijn, en de rietzangers, en de blauwborsten, en het tjiftjafje wat ik daar hoor. Dan is de winter voorbij, het is lente.